Alle jaren krijgt de stichting Onediek 2500 mensen op visite. Ze organiseren water in en hindertochten. Hiermee willen ze helpen de krimp in het gebied in te gaan. Nou, het is eigenlijk zo dat mij interesseert de krimp en daarom zijn we ook begonnen met deze stichting. Het noorden dat loopt telkens meer leeg en dit pandje dat is daar ook een voorbeeld van. Ook net zoals kerkelijk erfgoed, er wordt telkens minder. Dus wij willen daar een functie aan geven en daar zijn we al 7 jaar mee bezig en we hopen dat we daar nog mee door kunnen gaan. Want na zo'n eer hier wil de kerken van het gebouw af. Zo. En dus is €48.000 nodig om het te keerpje. 23.000 had ze al binnen via provincie en gemeente. 15.000 moet de stichting zelfs nog bij elkaar krijgen. Nou, we zoeken sponsors, onder andere recreatieondernemers die ons kunnen sponsoren. Maar ook vooral de gewone mensen of de bezoekers hier, die kunnen een baksteen kopen. En dan kan je ook volgend jaar een tochtje doen. En een baksteen kost een tientje. Op die manier kunnen ze toch terug gaan blijven, maar de tochtjes. Dit is dus Peersens en we gaan nu naar Moddergat. Ja, wij groeien elk jaar. Dus dat gaat hopelijk door. En we hebben het ook nodig om te professionaliseren. En dat het op een gegeven moment dan ben je zover dat je weer een stap wilt maken.